Dat is het mooiste wat er is. En dan is het gewoon één groot feest en alleen maar willen. Prins en page, zei het toch? Klopt helemaal. Hoe liep het carnaval hier? Hè? Ja, dat is gewoon iets dat gewoon voor u gewoon vanzelfsprekend is. Gewoon een machtig mooi feest en gewoon lekker genieten. En hoe was Prins? Nou, de man in Green, die stemmen eind november, die de minste stem krijgt, die wordt gewoon prins. En de page dan, hoe was dat dan? Heeft hij gestudeerd? Hij heeft me vregen. Oh! Ja, helemaal in het geheim. Net hier mogen weten. Oké. Maar ja, hartstikke leuk natuurlijk. Ja? Ja. Maar het is wel Asien, hè, deze dag, of net? Nou, ja, je vertelt wel dat je al een heel weekend erop zit. Nee, maar het vleent voorbij. Het gaat eigenlijk 4 stunden. Het is wel jammer dat het alweer de laatste dag is. Waarom niet het Fiefkesriet? Dat gaat te krijgen, mooi, natuurlijk het Fiefke. En dat is eigenlijk wel ja, een van de belangrijkste dingen van onze club, de Fiefkes. Ja. Oh, is er geloofdruk bij? Zeker. Ben je hem net op de verkeerde plak? Ja, We vleien ze erop. Oké. Ja, dan kan ze nog krijgen op tijd mooi dan. Ja. Wat is dit even, hè? Ja, wij zijn even aan het zwijpen. Ja. Ja. En waarom? Is het samen in Blauwe Hoes of hoe heet het deze dag? Fiefkes? Een fietsjesriek. Ja. Ben het de min man? Nee, Oh, dat net? zeker niet. Oh. Maar je bent wel op ziek. Ja, Valentijnsdag, hè? Oh. Waar krijg je dat van? Hij dat weer. Ja. Hoe moet dat nou? Ik je een vraag stellen wil. Kun je maar wat zissen? Ja? Oh. Hey, is dit leuk? Ja. En wat ben je, meis? Onze holle is de baby en onze voeten bij de oma. Oh, oké. En waarom? Dat vinden we grappig. Het is carnaval. Wat zei je? Het is carnaval en dan is onze Klaas. Oh, oké. Ja. En is het leuk carnaval? Ja. Ja, wat maakt het zo leuk dan? Nou, we kennen je mensen. Feest vieren. Oké, feest vieren. Oh. Ja. Maar ben je ook een beetje beppes of net? Ja. Ja, van die oude teut? Ja. Hoe gaat het? Dit doet hem net. Nee? Hoeveel hebben wij? Oh nee. 1, 2, 3. Waarom wordt het hem net? Ja, ik weet het net. Het gaat wel in net zo goed. Ze telt net goed. Nou ja, dat lijkt me onhuis alle hier. Hij je wel een beetje oefent? Ja, we hebben heel goed doen. Ja? Ja, elke weekend. Maar dat oké, op mij. Dat is net. Het is wel een beetje beschamend eigenlijk. Want die willen het vet goed doen natuurlijk. Ja, Buttel, zeker Ja. voor iets. Ik moet even opletten, ja? Ja. Ja, nou gaat goed. Ja, wetten. Maar is dit leuk? Ja, Net heel kort. het is vrij koud, maar je weet niet meer bewegen. Dus wat. Levensgevaarlijk. Ja, maar je bent niks aan dichtbij. Dus. Hé.
het dan om zo'n prins te wezen? Dat is het mooiste wat er is. Ja? Je maakt je weekend normaal altijd mooi als een normale persoon, maar nu ben je gewoon belangrijk. En dan is het gewoon één groot feest en alleen maar willen. Echt fantastisch. Beste inwoners van het Vijfkesrijk, steen we werk in Boeten. En ik kan je vertellen, na een ritje terug het waar binnen, weet ik echt weer even waarom ik normaal altijd ben, want eerst verrekte koud. De stem wordt er net beter op dan zo'n weekend. Je dreig? Nee, valt wel, wie is die zwetsen? Alleen al die stem die won het weer. Hè? Hoe komt dat zo? Ja, dat zit de hele tijd op de zwets. No? Ja? Ja, hij is schreeuwen en al, hij is jongen. Ja, nou ja, met die beginnen we ophouden. En toen hebben we een barreltje, en waar is die hebben we oefenen van het kamerad, dat die Vreed de Jong. Moest ik even een barreltje bij. Toen was niet de Jong generaal, maar een barreltje. En Vreed begon hier. Nou, juist de Jong weer geslagen. Nou, Joost lukt er weer aan. Ja. En dan morgen hebben we nooit zit. Van een barreltje. En dan is de stem ik van... Nou, daar heb ik geen stem meer hoor. Nee. Wij gaan uit lekker naar binnen. Zwalkers bedankt. Hoor dat je maar ik naar binnen. Heten, bedankt.